waren in Den Helder. Die week erop, wijkbaar is nog niet begonnen hoor. En die week erop zijn we uitgenodigd in Alkmaar. Vorige week zaten we in Utrecht. Vandaag zit ik hier. En aankomende maand zit ik waarschijnlijk in Ossenzuil. En ik vroeg op een gegeven moment aan de kinderen over vandaag. Jongens, hebben jullie zin om met papa weer mee te gaan? Nou, ik wilde wel dat ik het niet had gevraagd, want mijn oudste dochter zei, wacht eens even, is het een optie om mee te gaan naar de kerk? Nee, het is goed, ga jullie maar lekker met me mee. Maar het is natuurlijk een heel vreemd leven eventjes, om zo van de ene gemeente naar de andere gemeente. Je moet maar zeggen wanneer je zover bent hoor. Ik sta in principe... Want dan, als je me aanzet, dan kam ik even mijn baard en dan ben ik weer helemaal netjes voor de film. Ja, klaar. Nou, oké, zo, netjes. Nou, goed. Barbara en Daniel en eigenlijk jullie die regelmatig in de kraam hebben geholpen, die kennen het verhaal natuurlijk wel een beetje. Ik weet niet of je foto's kan laten zien al ondertussen. Want dan kan ik eventjes, kunnen jullie ook het gezin zien. Mijn vrouw is er vandaag jammer genoeg niet bij. Die moest met haar moeder weg. Maar ze doet jullie de hartelijke groeten. Het begint gewoon bij 00 en dan 01, 0. Ja. Zien jullie dat? Kijk eens. Nou, dat is dus ons gezin. Deze is in 2019 genomen in de hoofdstad van Madagaskar. En de volgende foto zie je ze ietsje dichterbij. En wij wonen sinds november 2015 op Madagaskar. Ja. Oh, ik heb hem er bovenop gesleept. Zo, ietsje dichterbij. Nou, dat is natuurlijk een hartstikke leuke foto. En wij zijn daarheen verhuisd met onze kinderen om de Heer te gaan dienen. En wij hebben altijd het verlangen gehad, zeg maar, om het evangelie te mogen delen met totaal onbereikte volken. En dat betekent eigenlijk dus dat je ervoor kiest om in the middle of nowhere te gaan wonen, in de Rimboe. En op Madagaskar heb je Rimboe. Dus dat kwam heel goed uit. En wij zijn uiteindelijk neergestreken in een gebied dat zuidoost Madagaskar ligt, op 10 kilometer van het grote regenwoud af. Wij wonen in een dorpje dat heet Maruambaka. Dat is de volgende afbeelding. Techniek staat er. Nou, dit is ons dorp. Dit is Maruambaka. En dit is een middelgroot dorp. Dit is het onderste gedeelte. Dit heet Maruambaka Ambani. Ambani betekent beneden. En dan, als het niet geregend heeft, dan kunnen we gemakkelijk naar het Ambuni lopen. Dat is Maruambaka boven. En dat is ongeveer net zo groot als dit. In totaal wonen hier zo'n 800 mensen. Het huis wat jullie ongeveer linksboven zien, met dat zilverkleurige dak, dat is ons huis. Wij hebben het grootste huis daar. Ons huis is ongeveer, de begane grond is ongeveer 40 vierkante meter. En dan hebben we er ook nog een verdieping op waar de jongens mogen slapen. En daar hebben we ook nog een heel klein zoldertje in gebouwd. En met een schot ertussen, en daar slapen de 2 oudsten. Op matjes, geen matrassen. In de Rimboe, zeg maar. En nou, hier zijn we in 2000, moet ik het even goed bedenken, 2017 gaan wonen. En we spraken absoluut de taal niet. Op Madagaskar spreken de mensen Malagasy. En dat klinkt heel mal, hè? Maar dat is het ook. Het is een hele malle taal. Want hier zeg je bijvoorbeeld, mijn naam is Jurgen. En daar draait het om. Jurgen, mijn naam is. Nou, de officiële taal heeft een hele goede set van grammatica-regels. Dus mijn vrouw, die is nogal taalgevoelig, die had het vrij snel te pakken. Nou, toen gingen we naar dit gebied toe. En dan gingen we op bezoek bij de dorpsoudsten. Om hen ook te vragen van, zouden jullie ervoor openstaan dat we het goede nieuws komen bespreken? Want dan komen we weer op dat gewillig.
Want je kunt de mensen daar wel gaan zeggen, jullie moeten naar mij blanke buitenlander gaan luisteren, want ik weet heel veel. Maar dat gaat niet werken. En al die mensen hebben eigenlijk gezegd, is dat nieuws over dat je gered kan worden? Ja, dat is, nou dan moet je maar komen. Nou, mijn vrouw die sprak toen we in het gebied kwamen de officiële taal, ik ook ongeveer een beetje. Nou, dan moeten jullie van mij weten dat ik Nederlands nog niet eens zo goed spreek, dus laat staan een andere taal. En mijn vrouw die deed ook een woordje. Maanden later kwam ik terug in dat dorp. En toen zeiden ze, ja, jouw vrouw was toen ook mee. Dat was leuk, hè? Ja, ze klonk wel heel erg Malagasy. Maar het was het niet hoor, zeiden ze. Ik denk, hé? Wat blijkt nou? De mensen waar wij wonen spreken heel sterk dialect. Die spreken die officiële taal al niet eens. Dus velen van hen kunnen het niet eens verstaan. Dus je moet je voorstellen dat je hier dus in Friesland bent opgegroeid. Friesland is geen dialect trouwens, het is een heel andere taal natuurlijk. Maar even ter illustratie. Je bent hier opgegroeid, je bent nooit naar school gegaan. Je hebt alleen contact gehad met je Friese buren. En dan komt er in één keer iemand uit Utrecht en die gaat Nederlands tegen jou praten. Nou, er zit misschien ergens wel iets in van jouw taal, maar het klinkt misschien wel een beetje. Maar je kunt je voorstellen dat je dan zoiets hebt van, ja, ik doe maar beleefd. En ik knik maar. En dan hopen maar dat je op het goede moment knikt. Nou, zo is het bij ons. De mensen waar we wonen, die spreken Antanala. En dat was leuk, want dat is een dialect. En dialect, dat kent niet zo heel veel grammatica, dus dat was helemaal in mijn straatje. Dus wie spreekt het dialect? Nou, dat ben ik. En wie spreekt er officieel? Dat is mijn vrouw. Ze verstaat inmiddels het dialect ook wel. De mensen spreken bij ons enorm le mond. En heel veel hebben ook geen tanden, dus het is, hoe erger het wordt, hoe mooier ik het vind. Maar als de mensen duidelijk articuleren, kan mijn vrouw het nu gelukkig ook verstaan. Nou, en daar zijn wij gaan wonen. En nu komt mijn zoon eventjes in de picture. Want wij hebben ook 5 kinderen met ons meegenomen. En ja, heel veel mensen zeggen altijd, ja, ik doe altijd het woord, hè. Maar heel veel mensen zeggen, ja, hoe zit dat dan met die kinderen? Nou, Issa gaat jullie kort vertellen hoe hij de dingen ervaart. Kom maar eens, dan mag je hier staan bij de microfoon. Issa die overigens afgelopen 17 oktober ook gedoopt is. Toen was ik jarig. Ja, wanneer was je gedoopt? 13 september. Oh ja, 13 september. Omdat hij de Heer wilde volgen, heeft hij zich laten dopen. Ik ben heel trots op. Ja, ik ben dus Issa. En wij worden vaak gevraagd hoe het nou voelt om weer in Nederland te zijn en hoe het is om daar te wonen. Nou ja, de manier dat jullie leven is voor ons soms heel vreemd. Het is ver weg, zeg maar. Maar de manier hoe wij leven is voor ons heel normaal. Dus jullie vinden het misschien raar dat wij een spin op onze veranda hebben wonen die heel groot is. En de beet van die spin is vergelijkbaar met die van een schorpioen. Nou, wij vinden hem heel gewoon en we zijn best blij dat hij daar zit en die vangt de muggen weg. Nou, wij wonen ook nog eens aan het eind van een weg die vergelijkbaar is met het slechtste bospad dat jullie ooit hebben gezien. Daar wonen we in een houten huis aan de rand van een klein dorp. Dat klinkt misschien vreemd, maar dat is voor ons echt normaal en dat is voor ons als kinderen ook best leuk. Welke jongen van mijn leeftijd kan u zeggen dat hij in een 4-wiel aangedreven treinwagen kan rijden? Misschien vragen jullie je af hoe we dat doen met school, want er zijn daar geen goede scholen. Dan zijn onze foto's echt flink kelderig. En nou ja, we krijgen dus thuisles, dus we beginnen om 8 uur 's ochtends, beginnen met rekenles, dan doen we ons werk, zeg maar, zelfstandig Nederlands, Engels, Duits, geschiedenis, wetenschap. En als we dan klaar zijn, dan gaan we vaak het dorp in, gaan we daar met de kinderen spelen, met elkaar. Dan gaan we ook vaak het bos in, we hebben heel veel bos eromheen. Dus daar gaan we graag spelen. En er zijn natuurlijk ook moeilijke dingen aan het wonen daar. Bijvoorbeeld toen we daar net woonden, toen hadden we nog geen kat. En later was de kat te klein, die durfde toen nog geen rat te vangen. Dus al onze spullen werden kapot gevreten. Elke keer als we terugkwamen, konden we eigenlijk gewoon eens opnieuw beginnen. Al onze spullen waren stuk, er lag zand in ons huis, troep. Nou, nu hebben we dus 2 katten. En die vangen de meeste ratten weg. Maar vaak zijn die zelfs nog niet genoeg. Nu hebben we ook kleine muisjes die
De ratten zijn weg, nu komen de muizen en die zijn heel snel en heel klein. Dus dat is heel moeilijk. Dus we moeten ook, dus we hebben nu een kast voor het eten gemaakt, een heel grote kast. En daar met allemaal gaas ervoor. En ja, daar bewaren we ons eten, want dan moeten we vaak heel veel eten inslaan. Want ons eten halen we helemaal uit de grote hoofdstad, dus uit Tana. En daar doen we 2 dagen over om daarvan waar wij wonen te komen. Dus daarom slaan we heel veel eten in. Elke keer en om de 3 maanden moeten we terug. Ja. Ja. Nou ja, het is altijd natuurlijk een beetje een greep uit wat die jongens allemaal bezighoudt. Want ja, ze gaan met papa en mama wel mooi mee. We hadden het er, denk ik, vanmorgen nog over. Van ja, hoe zien jullie dat nou? Hè? Dat papa en mama eigenlijk altijd maar overal heen gaan. Hè? Nu gaan we overal presentaties geven. Op Madagaskar ga ik naar de verschillende dorpjes toe. Gaan ze ook regelmatig met me mee. En ik ben nogal theatraal. Dus als ik in een hut zit en ik ben een verhaal aan het vertellen, dan leef ik dat verhaal ook uit met mijn armen. Ja, dan zie je die kinderen dan. Maar dit is het leven voor de jongens. En we zien ook wel aan ze dat, omdat ze dus in verschillende culturen terechtkomen, maar ook heel veel verschillende culturen ontmoeten. Want we ontmoeten in de hoofdstad ook vaak medezendelingen uit Amerika, uit Zwitserland, Engeland, Duitsland, Zuid-Afrika. Dat zij heel erg geleerd hebben dat zoals wij dingen in Nederland doen, niet altijd zo logisch eruit ziet voor iemand uit een ander land. En dat is, neem nou alleen maar onze Nederlandse duidelijkheid. Och, dat is zo lastig, want Engelsen die zijn helemaal niet zo uitgesproken duidelijk. Dus als die een beetje met een omweg iets willen vertellen, dan hebben wij al gezegd, ja, wat wil je nou eigenlijk zeggen? Wil je het nou wel of niet? Ja, dat is heel lastig. Dus jongens die leren daar eigenlijk nu al heel snel mee omgaan. Nou, wat mijn taak eigenlijk vooral is op dit moment op Madagaskar, nou op dit moment ben ik hier natuurlijk, is de mensen dus eigenlijk bekendmaken met de Heer Jezus. En ik had in het begin helemaal niet een idee van, hoe ga ik dit nou doen? Ik sprak die taal nog niet. En die mensen zijn daar ook zo raar. Of ik ben raar. Eén van de twee. Of we zijn allebei raar. Maar we vonden alles raar. Want je moet overal aan wennen. Nou, toen hebben we op een gegeven moment gezegd van, weet je wat goed is? Je mag wel even naar de volgende slide. Het is goed om eens te beginnen met de kern. Die mensen verstaan ons niet. En er werd wel eens gepreekt door reizende evangelisten, maar dat ging altijd in de officiële taal, vanuit de officiële vertaling. En ik heb net gelezen uit de herziene staatvertaling, die is alweer wat duidelijker, maar je moet je voorstellen, je spreekt de taal niet en je hoort ook nog iemand voorlezen uit de statenvertaling. En een Malagasy zal nooit zeggen dat ze het niet snappen. Het zal altijd zeggen, Maar ze begrepen er niets van. Dus waar zijn wij mee begonnen? We zijn eerst maar eens heel eenvoudig begonnen met Bijbelverhalen vertalen. En dan zeg ik wij, en die wij dat is een man die heet Mensa. En Mensa is de lokale leraar en die komt van buitenaf, maar die spreekt zowel het dialect als de officiële taal. En samen met hem zijn we in eerste instantie 40 Bijbelverhalen gaan vertalen in het Tanala-dialect. En later 41 verhalen, want ik heb er zelf een verhaal over de doop bijgeschreven, die ontbrak eigenlijk. En met die verhalen ben ik begonnen, je mag al naar de volgende gaan, om rond te reizen, eigenlijk in ons gebied. En hier zie je me staan, in de schaduw van een bergwand, wat verhalen aan het vertellen aan wegwerkers. Nou, Issa noemde net al, onze weg is nog slechter dan het slechtste bospad wat je hier kunt bedenken. En dan heeft hij geen woord gelogen. Wij hebben een heel sterke terreinwagen. En nog met onze terreinwagen kunnen we op sommige dagen niet eens het gebied uitkomen. De weg spoelt weg. Het is te gevaarlijk. Vooral bij ons dorp. Als ik te veel naar links rijd. En dan hebben we het niet over 6 meter, maar hebben we het over 3 meter. Dan ga ik 40 meter naar beneden met de hele handel. Het is een heel moeilijk gebied. Nou, 1 keer in de zoveel tijd krijgen de mensen dan de hub.
En dan gaan ze de wegen weer repareren. En ik kwam hier langs. Ik was op weg naar een dorp. Ik had een afspraak in het dorp. En afspraken maken in Afrika is anders dan in Nederland. Want het hele dorp was leeg. Er was niemand. En dan denk je, heer. Heb ik daar net 4 kilometer voor gelopen in die brandende zon. En nu? En toen kwam ik op de terugweg deze groep mannen tegen. En de voorman, dat is nou zo leuk. Die zegt dat hij christen is. Hij zei, ja, zegt hij, ik heb wel gehoord van jou. Hij zei, jij bent die zendeling. Ik zei, ja. Ik zeg, en? Hij zegt, ik geloof ook in Jezus. Ik zeg, dat is mooi. Ik zeg, roep al je mannen maar even hier. Geef ze maar even pauze, want ik heb ze een goede boodschap te vertellen. Want ik zei, ja, jij als christen vindt dat natuurlijk ook geweldig voor al je mannen. Ja, dat was wel zo. Dus daar riep iedereen er naartoe. En ik heb daar een hele serie verhalen verteld over het offer van de Heer Jezus. En je ziet ook aan de mannen, ze gaan er ook echt eens even zo bij staan. Want ze kunnen niet lezen, niet schrijven, maar ze zien de plaatjes. Want ik had die plaatjes, die heb ik afgedrukt en die hou ik dan op en dan vertel ik het verhaal. En die hersenen beginnen te werken en ze beginnen er een heel beeld van te vormen. En het woord van God komt tot leven. En in ene begrijpen ze waarom de Heer Jezus moest sterven voor hen. Nou, dan mag je wel even naar de volgende afbeelding gaan. Dit is een van de verhalen en ik heb in het blauw heb ik de vertaling eronder geschreven. Dit is een oud-testamentisch verhaal. Dit gaat bijvoorbeeld over dat de Israëlieten een lam moesten offeren aan de Heer. Nou, wij als christenen zeggen al, het lam van God, dan komen we bij de Heer Jezus uit. En ik zeg ook altijd tegen de mensen, als je het evangelie ten volle wil begrijpen, dan zou je ook het Oude Testament moeten lezen. Want daar wordt alles werkt toe naar de komst van de Heer Jezus. Dus in die verhalen hebben we ook een heel deel Oud-testamentische verhalen. En dit is er een van. En dit gaat over het offer voor de zonde. En dan zien jullie bij de eerste regels staan, het is misschien wat moeilijk te lezen, maar daar heb ik het vertaald. Wanneer mensen zondigen door overtredingen van Gods geboden, moeten ze een lam offeren aan God. Nou, dan lees ik het voor in het dialect. La nanunta ni ulena, amialala ni fanuerena ni jidi sangahari, de mila is manganu suranga sanagunji hu sangahari. En die mensen denken, maar nou kan ik het verstaan. Nu kunnen ze het verstaan. En dan komen we eventjes een stukje naar beneden. Hè, en dan staat daar, het lam is het teken van de Zoon van God, de Heer Jezus Christus. En dan ga ik nog verder naar beneden. Hij stierf van ons. Hij is het lam van God die de zonde van de wereld heeft gedragen. Let wel, het is een woord-voor-woord vertaling die ik zelf heb gemaakt voor een geheugensteuntje voor mezelf. Daarom loopt het in het Nederlands wat minder lekker. Maar er staat dan, Isi de matinuni amincena, Isi de sanek unji sangahari. Isai ni tunja, ni fautan ni zouten tulisau. Nou, en zo werken we met de mensen toe naar het offerwerk van de Heer Jezus. Je mag wel naar de volgende toe gaan. Maar ja, ik ben natuurlijk de witte zendeling. En daardoor heb ik eigenlijk een beetje, ik speel eigenlijk een klein beetje vals. Want bij ons in het gebied, als je wit bent en je bent Europeaan, nou dan hoef je eigenlijk nog niet eens een papiertje te laten zien, maar dan sta je al ongeveer hier op de sociale ladder. En dat is bij mij ook eigenlijk zo. En dat vond ik in het begin heel lastig. Ja, hoe moeten we je noemen? Pastor, dominee, evangelist, zendeling? Hoe moeten we je noemen? Ik zei nee, want de gewoonte bij ons is dat als je kinderen hebt, dan word je genoemd naar je kind. Dus ik ben de vader van Vanja. Jabani Vanja. Ja, maar je bent toch een buitenlander? Ik zei ja, maar ik leef nu bij jullie. En ik leef met jullie. En we leven samen. En ik wil dat jullie zien dat het niet om mij draait hier, maar om de boodschap die ik breng. Dus ik ben Jabani Vanja, de vader van Vanja. Nou, dat heeft een tijd geduurd, want ja, dan moeten we dan toch niet stiekem dominee vader van Vanja gaan doen. Of zendeling vader van Vanja. Nee, vader van Vanja. Nou zat het er, vlak voordat we weggingen, zat het er eigenlijk wel goed in. Wat het voordeel daarvan is, want soms dan moet je gewoon
iets wat je zelf helemaal niet prettig vindt, gewoon gebruiken in je voordeel, is dat ik daardoor wel toegang krijg tot alle dorpsoudsten. En die worden koningen genoemd. En die koningen die staan absoluut hier op de ladder. Als jij gewoon herder bent, dan moet je niet denken dat je enige inspraak hebt in wat de koning vindt. Dus ik ging naar die dorpen en ik werd uitgenodigd in de grotere huizen. En ik had al in de gaten, dat zijn de huizen van de oudsten. En jawel, daar zaten de koningen. En die wilden eerst wel eens naar mijn verhaal luisteren. En dat is heel mooi. Want, jullie zien dit echtpaar, dat zijn Doris en Alfonsien. Deze mensen, hele blije mensen, die zijn een paar maanden nadat ik in dat dorp waar zij nu wonen begonnen ben met de verhalen, zijn zij in dat dorp komen wonen. Zij komen van buitenaf, zij zijn evangelische christenen, charismatische christenen, echt van de, zeg maar, van de Halleluja school. En die hebben gezegd, wij laten ons een heleboel achter ons en we gaan op het platteland wonen. Ze komen uit de stad. En ze zijn op het platteland gaan wonen. En hij zegt om het evangelie van de Heer te verkondigen. En hij zei tegen mij, het was zo bijzonder. Zij kwamen daar in augustus wonen. Ik was daar in april begonnen met de verhalen. En ik had het gevoel, het loopt niet. De mensen luisteren niet. Mensen zitten daar maar een beetje stoïcijns naar me te kijken. En hij zegt, binnen 4 weken kon ik mijn gemeente starten. Binnen 4 weken waren mensen bereid om hun hart aan de Heer te geven zijn. Hij zegt, het was net alsof ze al wisten dat ze een offer nodig hadden. En ik had zoiets van, ja, ik had wel het een en het ander verteld over het offer, ja. En zo zie je dat je elkaar dus ontzettend mooi aanvult. Ik, omdat ik de cultuur nog steeds niet goed voel, denk dat die mensen helemaal niet luisteren. En zij komen daar en 4 weken later hebben ze een koppeltje van 10 mensen waar ze zondagochtends mee samenkomen. Inmiddels hebben ze een eigen gebouw gemaakt. Nou moet u dat niet voorstellen als een gebouw als dit, hè. Maar een houten gebouw, zo'n soort huis waar wij in wonen. En die hebben ze, met een kleine groepje hebben ze geld ingezameld door rijst te verkopen, koffie te verkopen. Mensen hebben zelf hout gehakt. En ze hebben dat gebouwtje gebouwd. Want, zegt hij, dan kunnen we door de week ook samen bijbelstudie gaan doen. En bidstonden organiseren. Nou, hoe geweldig is dat? Mensen die niet kunnen lezen en schrijven, nu de Heer willen volgen. En ook aan de slag willen met die bijbelverhalen. Want hij gaat zo vaak als hij kan naar dorpen evangeliseren. En hij neemt mensen uit een gemeente mee. En dan kunnen ze het leren, zegt hij. Zoals Elisa het van Elia leerde. En ik zeg, weet je, ik druk die afbeeldingen met die verhalen erbij. En die geef ik dan aan jou. En dan hebben ze een handvat om mee te evangeliseren. Ja, zegt hij, dat is mooi, want hij kan lezen. De officiële taal kan hij lezen. Want toen keek hij het werk, toen zegt hij, wat is dit dan? Ik zei, nou, dit is de taal van hier. Oh. Nou, hij is hard bezig met het dialect te leren. Maar die mensen die hij meenam, die keken er ook naar en die zeiden, dankjewel. En die begonnen zo die verhalen te vertellen. Maar toen ik dat hoorde, dacht ik, hé, dat wijkt een beetje af van hoe ik het vertel. En toen zag ik het. Zij keken helemaal niet, want ze konden niet lezen. Maar ze zagen die afbeeldingen. En toen dachten ze, oh, maar dat was het verhaal over het lam van God. Dus dan gingen ze de afbeelding en dan gingen ze uit hun hoofd het verhaal van het lam van God vertellen aan de mensen. Nou, dat is natuurlijk geweldig mooi. Ondertussen, je mag wel even naar de volgende gaan. Hebben wij ook contact in een ander dorp. En dat dorp heet Tsiumbivuhitsa. En als je het op zijn officieel taal uitspreekt, dan is het Tsiumbivuhitsa. Maar waar wij wonen zeggen ze Tsiumbivuhitsa. En dat is ongeveer een 8 kilometer van ons huis af. En in het begin ging ik daar te voet heen. En 1 voor 1 gingen de kinderen ook wel eens met me mee. Geweldig. Dit zijn Nancy Melis, de moeder van Melis. En Jabani Melis, de vader van Melis. En hij is de koning van dat dorp. Hij is iets jonger dan ik. En dan maak ik regelmatig grapjes over. En zeg, je moet wel respect hebben voor mij. Want ik ben wel een oudere. En dan zegt hij, maar jij bent geen koning, zegt hij dan tegen me. Nou, dit echtpaar heeft gezegd dat ze de Heer willen gaan volgen. En zij zijn een koning van het dorp. En waarom leg ik daar nou de nadruk op? Officieel leren zij de mensen de wegen van de voorouders. Dus hoe moet je naar de toverdokter? Wanneer moet je naar de toverdokter? Wat doe je bij de toverdokter? Wanneer raadpleeg je jou de geesten? Wanneer breng je een offer aan de geesten?
Wanneer graaf je de overleden voorouders weer op om ze opnieuw met doeken in te wikkelen en weer te begraven? Dat zijn de wegen van de voorouders op Madagaskar. Maar zij hebben gezegd, we willen Jezus gaan volgen. En toen heb ik gezegd, van, ja, maar dan kunnen jullie niet meer de wegen van de voorouders onderwijzen aan jullie dorp. Ja, toen wordt het toch wel even lastig, want dat is zijn broodwinning. En nou zie je die strijd van volg je Jezus in zijn voetsporen, ook als het moeilijk wordt. Nou, ik heb nu even geen contact met ze, want ze hebben geen internet. Maar als we straks teruggaan, dan gaan we daar dus... ik ken nog een andere jongeman, Stanis heet hij. En die woont daar vlakbij en die is ook een voorganger in een kerkje. En ik wil hem eigenlijk vragen of hij met deze mensen op een gegeven moment maar eens bijbelstudie gaat doen. Zodat ze ook gaan begrijpen wat volgen nou ook werkelijk inhoudt. Maar de eerste stap is gezet. Je mag wel 2 foto's door als je wil. Nog eentje. Ja. Dit is ook een koning. De vader van Velutia. Jabani Velutia. Velutia betekent ik hou van het leven. Velunga, dat is leven. En Tia is houden van. En deze man, ja, die is een heel stuk ouder dan ik. En we hebben zo'n plezier samen. En we eten, als ik daar kom, dan heb ik thuis al gegeten. Maar dan komt er nog weer een heel bord met rijst, met allemaal lekkere groenten erbij. En er staan 2 lepels in. Want we doen daar niet aan allerlei, ik ben bang voor virussen en bacteriën. En dan zit ik naast hem en dan zitten we samen van 1 bord te eten. En dan pakt hij een beker met drinken en die drinkt hij dan en die geeft hij dan aan mij. En als ik dat nou weiger, dat is niet goed. Want ik ben zijn vriend. Dus samen drinken we uit die ene beker. En het wordt ook niet zo keurig als bij het avondmaal, hè, dat je hem dan even met een doekje afveegt en omdraait en zo. Nee, dat wordt gewoon zo lekker gegeven, dan drink je er weer uit. Nou, maar dat is relatie opbouwen, samen met de mensen zijn. En deze meneer die heeft ook gezegd, ik heb daar een filmpje van op ons YouTube kanaal gezet, dat hij nu ook zijn hart aan de Heer heeft gegeven. En dan heb ik gezegd, wanneer ga je naar de kerk? Hij zei, ik wil eerst een goede kerk zoeken. Want hij had gehoord dat er in de kerk heel veel mensen liepen die eigenlijk helemaal niet echt geloofden, zei hij. Nou, dat vind ik wel wat. Dat vind ik toch wel heel scherp van hem. Want dat is ook inderdaad zo. Heel veel naamchristenen kun je vinden op Madagaskar. En hij had er een hekel aan, want hij zei, dan zeggen ze op zondag zeggen ze dit en op maandag doen ze dat. Nou, ik zeg, hoe zit het met je vrouw? Ja, die moet ook nu in Jezus geloven, want ik geloof in haar. Zo werkt dat. Ik en mijn huisgezin. En ik zo, als jij dan naar de kerk gaat, ja, zegt hij, dan moet zij ook gewoon mee. Dat is nog die ouderwetse cultuur waar als vader van het huis zegt, we gaan van nu af aan in Jezus geloven, dan gaan we met z'n allen in Jezus geloven. En dat vinden wij heel gek. Maar dat zag je in de tijd van Jezus ook. De gevangenisbewaker, die met zijn hele gezin, hoppakee, Jezus ging volgen. Heel bijzonder. Nou, dan gaan we naar de laatste persoon die ik jullie nog wil noemen. Ja, dat is de volgende. Dit is een heel bijzonder verhaal. Dit is Jabani Rolly, de vader van Rolly. En de vader van Rolly is dik in de 80. En de vader van Rolly is de machtigste toverdokter in ons gebied. En die woont bij ons in het dorp. Dus gezelliger dan dat kun je het niet krijgen. En de mensen, ik had het al eens gezien, soms kwamen er enorme dure auto's bij ons in het dorp. Dat was dan alleen een droge seizoen als de weg begaanbaar was. En ik denk, wat komen... Die mensen kwamen uit de hoofdstad en niemand die sprak erover. Het was allemaal shh. Nou, die mensen hadden dus 2 dagen gereisd om hem te raadplegen. Die wilden iets gaan ondernemen, een zaakje opzetten of wat dan ook. En dan gingen ze eerst naar Jabani Rolly om te vragen hoe de voorouders daarover dachten. Er wordt ook van hem gezegd dat hij mensen vermoord heeft. Met drankjes en met allerlei vloeken en dat soort dingen. Mensen zijn ontzettend bang voor deze man. En ik weet niet hoe jullie het dan hebben, maar ik zie dan sommigen van jullie al zo'n beetje van, dat is spannend. Nou, dat heb ik ook. Ik had zoiets van, die wil ik spreken. En hij was naar me toegekomen, want voordat ik dacht van ik ga naar hem toe, kwam hij naar mij toe. Hij zegt, ik wil eigenlijk die verhalen ook wel eens horen. Ik zeg, dat is mooi. Ik zeg, ik kom graag naar je huis. Nou, ze waren een nieuw huis aan het bouwen en zijn huis was af. En toen werd ik uitgenodigd in zijn huis. En ik had iedereen in het dorp gevraagd, komen jullie ook? Hè? Want je wil natuurlijk voor een publiek. En iedereen had gezegd, ja, we komen ook. Nou,
elke keer als ik daar ben, zit ik daar alleen met hem, want niemand durft. En een van de dingen die hij zei, jij bent niet bang hè, zegt hij. Ik zei, waar zou ik dan bang voor zijn, zei hij. Hij zei, nou, hij zegt, gewoon. Ik zeg, weet je, mijn Heer is weer levend geworden. Die is gestorven en na 3 dagen opgestaan uit de dood. Die is vele malen sterker dan de geesten. Dus ik zeg, ik hoef helemaal niet bang te zijn. Ik zeg, mijn Heer is, dat is de koning van de wereld. Hij zegt, ja, hij zegt, ik merk het. Dat je geen angst hebt. En op een gegeven moment, na meerdere keren daar geweest zijn, kreeg ik ook vragen van mensen die zeggen dat ze ook christen zijn. Ik geloof ook wel dat ze christen zijn. Durf je daar echt heen te gaan? Ik zeg, we dienen toch een machtig God. Mijn God is de koning. De hoge priester. Wie doet mij wat? En toen zei hij, ja, maar hij is wel heel gevaarlijk. Ik zeg, maar ook hij moet de Heer Jezus leren kennen. Uiteindelijk ben ik met hem gaan zitten. Ik zeg, ja, meneer Rolly, ik zeg, moet u eens luisteren. Ik zeg, ik krijg iedere keer vragen van mensen waarom ik hier kom. Ik zeg, zou ik een volgende keer mogen zeggen, ik ga op bezoek bij mijn vriend. Dat is namelijk eigenlijk een dooddoener daar. Als mensen zeggen, ga je doen? Dan zeg ik, ga op bezoek bij een vriend en dan wordt er niet meer verder gevraagd. En dan zegt hij, nou, daar moet ik eens goed over nadenken. Want nou vroeg ik hem zeg maar om een gunst die ik als toen 45-jarig broekie helemaal absoluut niet had bij hem. Want hij is boven de 80. En ik wil hem vriend noemen. Nou, hij dacht erover na. Hij zegt, vader van Vanja, moet je eens goed luisteren. De volgende keer als je hier komt, dan mag je tegen de mensen zeggen, ik ga bij mijn vriend op bezoek. Dus wij zijn vrienden geworden. En deze man, iedereen vindt hem nog steeds eng. En deze man die heeft een honger naar het woord van God. Een oprechte honger. En ik heb vlak voordat we naar Nederland teruggingen op verlof, heb ik hem het verhaal van Simon de Tovenaar verteld. En hij realiseerde zich feilloos wat dat betekende. Hij zegt, als ik Jezus ga volgen, moet ik alles opgeven, zegt hij. En hij is rijk, kun je gerust zeggen, want de mensen brengen hem offers, ze brengen hem geld. En in ruil daarvoor doet hij dingen. Deze man heeft het heel best. Maar hij zegt, als ik Jezus ga volgen, moet ik dus alles opgeven. Ik zeg, ja. Ik zeg, daar komt het wel op neer. Sorry? In plaats van de rijke jongeling wordt de rijke ouder. Ja. En hij realiseerde zich dat heel goed. En hij zegt, ik ga er heel serieus over nadenken. Ik zeg, nou, wij gaan nu 4 maanden terug naar Nederland. Ik zeg, zo de Heer wil, komen we in juni weer terug. Nou, de Heer heeft het niet zo gewild, denk ik. Dus we komen binnenkort. Maar mijn gebed is bij deze man. Heer, alsjeblieft blijf aan zijn hart kloppen. Want als deze man de Heer zal aanvaarden, zal het een onwijze schokgolf veroorzaken in ons gebied. Want hij is de aanvoerder van alle toverdokters. En ik heb het voorrecht gekregen dat ik hem vriend mag noemen. En hem over het verlossende werk van Jezus mag vertellen. Er gebeuren bij ons grote dingen, maar je moet ze wel even willen zien. Nou, ik zal er een eind aan breien. Nee, ik kan niet breien, maar dan zou ik Abby moeten vragen, die kan breien. Je mag wel even naar de volgende. Ik ben hier vandaag niet gekomen om jullie te gaan vragen om mij te ondersteunen. En waarom is dat? Omdat ik ervan overtuigd ben dat het woord van God een bemoediging is. Het woord van God is niet een businessmodel. Zo van, nou, dan kom ik bij jullie wat vertellen en dan moeten jullie mij geld geven. Zo werkt het in mijn leven absoluut niet. Waarom niet? Omdat ik geloof dat wij samen, wij werken daar, en deze verhalen die jullie nu te horen krijgen, gaat jullie namelijk net zoveel aan als dat het mij aangaat. Want we zijn samen het lichaam van Christus. Jullie zijn mijn broeders en zusters, ik ben jullie broeder. En samen staan we voor hetzelfde. Namelijk, we willen het koninkrijk van God groot zien worden. En ik had eigenlijk had ik Barbara aan de lijn, via internet. En ik had het lijkt me ook zo mooi om jullie die bemoediging mee te geven. Hè? Jullie zitten hier in Snee. Jullie zullen ook vast allerlei dingen meemaken in je persoonlijke leven. Hoe mooi is het dan om te zien dat God ook ergens in het midden van een gehucht, zeg maar, gewoon hard aan het werk is. En dat mensen, waarvan je het niet zou verwachten, zich uitstrekken naar
naar de redding van Jezus. Dat is fantastisch. En ik hoop ook dat jullie dit werk mee zullen nemen in jullie gebed. Het hoeft niet eens specifiek voor mij te zijn, maar gewoon de mensen die bijvoorbeeld hier het evangelie verkondigen, neem ze mee in je gebed. Mensen die de grens overgaan, neem ze mee in je gebed. Als je zelf de straat op gaat, draag jezelf op aan de Heer. Want het koninkrijk van God is zoveel groter dan wij ooit kunnen bedenken. En het is zoveel mooier en machtiger. Dus ik zou jullie ook willen uitnodigen om, als jullie daar zin in hebben, eens te gaan kijken op onze website. Jullie kunnen ook op ons YouTube kanaal gaan kijken of andere kanalen. We zitten ook op Facebook. En ik zou zeker ons YouTube kanaal aanraden, want daar staan diverse filmpjes over die wij gemaakt hebben over ook die ene koning die tot geloof is gekomen, die dan vertelt dat zijn vrouw gewoon ook moet geloven. Die staat er ook op dat interview met ondertiteling, dus wees niet bang. Er staat een filmpje op waarin we laten zien hoe wij leven en hoe het er aan toe gaat bij ons. Dus het is eigenlijk heel leuk om dat gewoon ook eens van dichtbij te zien. Ik heb wat foldertjes meegenomen. Daar staat achterop hoe je ons kunt bereiken, onze website, YouTube, Facebook, Library, Odyssey. Nou, van alles en nog wat staat erop. Wat ik ook leuk vind, en die mogen jullie gewoon lekker meenemen. Ik weet niet hoeveel ik er heb. Ik heb 2 delen. Want wij zijn met een zendingsorganisatie op stap gegaan. Die heet Africa Inland Mission. Die hebben dvd'tjes en die mogen gewoon vrij gekopieerd worden. Daar staan allemaal korte filmpjes op over het werk wat er in Afrika aan de gang is. Het is niet ondertiteld, dat spijt me. Dus soms dan zou je eventjes goed opnieuw moeten luisteren. Het is Engels, of misschien iemand vragen die wel goed Engels spreekt. Die mogen jullie straks lekker meenemen. Deel 1 en deel 2 is op. En ik hoop dat jullie heel erg ook bemoedigd zullen zijn om te horen wat God allemaal doet in deze wereld. Dank jullie voor jullie aandacht.